Hè? Calvin Klein trekt hier in mijn bil. Hallo en welkom bij een nieuwe video waarbij ik iets ga uitproberen. Ik zag namelijk steeds vaker voorbij komen dat je een online stylist jouw kleding kon laten bepalen. Je stuurt dan een foto in en dan ging die helemaal kijken wat bij jou past. En dat lijkt me nou zo ontzettend handig. Je hoeft niet naar een winkel toe, je hoeft niet een afspraak te maken met iemand. Iemand kan gewoon kijken wat er bij je past. Je kon zelfs het budget invullen. Dus ik besloot dat te gaan proberen, een doos te ontvangen en die met jullie in deze video te gaan uitpakken en natuurlijk ook aan te gaan trekken. Oké, ik ben nu bij een stylist aangekomen in Miranda en zij vraagt of ik nog wil invullen of ik nog iets specifieks heb wat zij over mij moet weten. Lang bovenlichaam, voor mijn gevoel. Ja. Kijken of ik een foto heb waar ik helemaal op sta. '76, hoeveel weeg ik? Ik denk 65 nu. Ik weet het niet precies. Ik heb al heel lang niet op de weegschaal gestaan. En hij doet het ook niet, de weegschaal. Bovenkleding. Ik ga gewoon overal voor het goedkoopst. Het is gewoon geplaatst nu, de bestelling. Ik ben heel benieuwd. En zoals je ziet, ik vul ook in hoe lang ik ben, hoe oud ik ben, wat ik ongeveer wil. Ik heb dus ook gezegd dat het me heel erg fijn lijkt om wat badkleding te ontvangen. Of in ieder geval kleding voor de zomer. Dus die heb ik ook echt nodig. Het zal natuurlijk ook wel fijn zijn als ik dingen niet hoef terug te sturen. Je kunt ook nog een beetje aangeven wat je te besteden hebt. Vind ik ook wel heel erg fijn. En omdat ik voor deze video heel graag wilde testen wat ik zou krijgen als ik overal het goedkoopste aan zou pinken, heb ik dat gedaan. Dus ik ben echt daardoor nog meer benieuwd. Na deze bestelling kreeg ik nog een keer een mailtje en daar had ik volgens mij nog op kunnen reageren met of ik iets wel of niet leuk vond. Maar dat heb ik niet gedaan omdat ik dacht van ik vind het juist heel erg leuk om het helemaal als een verrassing te houden. Dus dat heb ik ook gedaan. En toen heb ik een weekje gewacht en daar is hij dan. De box! Nou, ik ga hem nu uitpakken en laten zien aan jullie wat ik ervan vind en het ook echt aandoen. Let's go! Tada! Oh, ik zie al op het blaadje allemaal swimwear staan. Dus ze hebben goed geluisterd. En volgens mij ook een jurkje. Oh, volgens mij is het een jurkje en voor de rest allemaal... Oh, het zijn er echt veel. Oh, wow. Een jurkje van de Topshop. Denk ik hoor, dat is een jurkje. Het is een broekpak. Oh, wow. Dat vind ik wel heel erg leuk. Ik ben erg benieuwd hoe die gaat staan. Ik zal straks bij het aanpassen, zal ik ook overal eventjes de prijsjes bijzetten. Dat is misschien ook wel leuk als jullie er leuke dingen tussen zien zitten. Dan kun je natuurlijk alles ook op Zalando zelf bestellen. Oh nee, hier hou ik helemaal niet zo van dit soort sportieve-achtige dingen. Oh, nee, ik hou niet van merkopdrukken eigenlijk zo heftig meer. Ik vind wel dat ik hier... Ja, een beetje te oud voor ben, maar ik ga het wel passen straks. Ik vind het trouwens heel stom om te zeggen dat ik dat zeg, te oud voor ben. Nee, het is niet dat ik er te oud voor ben. Ik vind het gewoon niet meer bij mij op dit moment passen. Oh, wel leuk, maar nu zie ik al dat hij veel te klein is. Ik heb toch wel mijn goede maat opgegeven. Hè? Nou, dat vind ik wel een beetje slecht. Ik heb wel echt mijn goede maat opgegeven en dan krijg ik een bikini XS. Nou, dat heeft ook geen nut om te gaan passen. Dat ziet er echt niet uit. Dit is wel een mooi broekje trouwens, vind ik. Oh, wat zonde dat dit niet in mijn maat is. Oh, wauw, dit is lekker. Maar is dit nou ondergoed of bikini? Lijkt me wel lekker zitten. En dit is wel in de goede maat. Oeh, die is wel heel leuk. Ja, als zal er al één vette tussen zitten, dan ben ik al blij. Want ik vind bikini zo moeilijk om uit te zoeken. Tada! De CK tent. CK tent? Ja. Wat is dat? Oh, Calvin Klein.
een badpak. Hier hebben ze wel gewoon 38. Kijk, kijk. Dit is nou een mooie kleur. Dit vind ik nou mooi. Oh, ik ben heel benieuwd hoe die staat. Wat vind jij, Bart? Nee, je moet het aanzien. Oh god, dit is met van die raam. Nee, jij moet het aanzien. Wow. Oké, nou, ik ga alles even aandoen. Ja, en dan laat ik ook nog even weten wat ik ga houden en wat teruggaat. Want dat is dan de bedoeling van de bestelling. Dat je dus gewoon op je gemak kan kijken of je iets wel of niet wilt houden. En alles wat je niet wilt houden, dat stuur je gewoon terug. Dus het is echt ideaal. Helemaal voor het thuisshoppen, wat op dit moment natuurlijk wel handiger is. We beginnen met het shirt. En is het wel, Bart? Nee, het is een skater. Skater. €50 Trekt hij in mijn bil? Ik had er ook bij gezet. Ik heb een lang bovenlichaam, dus ik snap niet dat ze zo'n pak erin doen. Topshop, maat 38, prijs €45,99. Nee, ik vind het toch een beetje te veel in mijn kont trekken, hoor. Dat kan toch niet, joh. Dat kan toch niet? Volgende outfit. Boom! Wow! Deze is echt cool. Als ik in een te kleine bikini op vakantie ga, dan ziet het er helemaal niet uit. Je moet die groter hebben. Wow! Nou, die vind ik wel vet. Ik heb hem nog niet opgedraaid. Volgende vind je gewoon vet. En de andere Tommy Hilfiger. Ik heb eigenlijk al nog, ja, die vind ik nog mooier dan deze. Dus dan, nee, deze heb ik denk ik al. Oké, ik heb hier even het broekje aan van een andere bikini, van een O'Neill bikini. Omdat daar een topje bij zat van XS. Ja, ik niet passen. Dus ik heb het topje van de andere Calvin Klein aan. Nou, niet helemaal mijn kleur. Dus maybe dat ik die wel gewoon in een grotere maat bestel. Oké, ik ga nu dus even naar Miranda terugsturen dat ik de items niet, welke items ik niet wil. Deze bikini twijfel ik nog over, die vond ik wel echt heel mooi. Het was gewoon niet echt helemaal mijn. Ik vind hoge dingen toch wel echt fijn. Is er niet in mijn maat. Nou, zeg. Nou, helaas nog steeds niet echt de perfecte bikini gevonden, dus ik zoek nog even door. Ja, misschien dat jullie dat nog voorbij zien komen. Dankjewel voor het kijken naar deze video. Bye!